Ik nodig u allen om op te staan. Kita mau menyembah Dia. We willen Hem aanbidden. Kita mau angkat pujian bagi Tuhan. Kita mau angkat pujian bagi Tuhan. We maken de ruimte om Hem te aanbidden. Karena hanya Dia layak terima pujian kita. Want Hij is waardig onze lofprijs te ontvangen. Pengharapan kita yang setia. Onze getrouwe is Hij. Hij is onze getrouwe en onze hoop. Hanya di dalam Yesus. En Hij is de getrouwe en we kunnen de trouwheid vinden alleen in de Heer Jezus. Haleluya. Halleluja. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak takut, tak ku bimbang, karena
Tuhan. Kau lebih Tahu yang terbaik bagiku, Kau lebih sanggup memulihkan hidupku. Haleluya. Semua katakan, Kau lebih tahu yang terbaik bagi kami, bagi gereja kami Tuhan. Amin. Engkau mengerti Tuhan. Amin. Haleluya Yesus. Haleluya. Haleluya. Pulihkan hidupku. Ku berserah. Ku percaya hanya Yesus penolong. Sekali lagi, amin. Oh, segala pujian hanya bagi Yesus. Amin, amin. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus, hanya Yesus penolong yang Kami sembah Engkau Tuhan, kami muliakan Engkau Yesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih buat kebaikan-Mu Tuhan. Haleluya. Engkau penolong yang setia, pengharapan kami Tuhan. Haleluya. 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 Amin. Bapak terima kasih, Vader, wij danken kami u. naikkan pujian dan syukur kepada We zeggen u Tuhan. alle lofprijs en Malam dank. hari ini Deze kembali lagi avond Tuhan, zijn wij terug. kami boleh bersama-sama belajar daripada kebenaran En dat we firman. samen uit de waarheid van uw woord leren. Karena kami percaya Want wij geloven firman-Mu berkuasa dat uw woord machtig is menuntun setiap kehidupan kami om een ieder van ons te leiden. untuk hidup di dalam Om te kebenaran. leven in de waarheid. Terima kasih Tuhan. Wij danken u Heer. Kami siapkan hati We kami, willen onze harten klaarmaken. pendengaran kami Ons gehoor. untuk menerima firman. Om te ontvangen uw woord. Dalam nama Yesus, In de naam van kami Jezus sudah berdoa sambil hebben wij mengucap gebeden met dankzegging. haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Amen. Puji Amen. nama Tuhan, saudaraku. Prijs Selamat de malam. naam van de Heer, broeders en Kembali zusters. lagi kita belajar daripada kebenaran firman Tuhan. Goedenavond, wij willen weer verder gaan te leren uit de waarheid van Gods woord. Karena saya percaya firman Tuhan itu adalah makanan rohani buat setiap kehidupan Want ik kita. geloof alleen Gods woord is het geestelijk voedsel
voor een ieder van ons leven. Dan kalau rohani itu kuat, En als we geestelijk sterk maka zijn, itu akan mempengaruhi kehidupan jasmani dan kita. zal het ook op ons lichamelijk leven een invloed hebben. Itulah sebabnya malam hari ini kita akan meneruskan pelajaran Alkitab kita En daarom op deze avond willen we verder gaan met de dari Bijbelstudie. surat Paulus kepada jemaat yang ada di Efesus. Van de brief van apostel Paulus gericht aan de kerk in Efeze. Dan kita sekarang masuk di ayat yang kelima dari Efesus pasal yang kelima. En wij zijn nu met hoofdstuk 5, vers 5 bezig. Judul firman Allah malam hari ini En adalah de titel van Gods woord deze avond is mendapat bagian dalam kerajaan Allah. om deel te nemen in het koninkrijk van God. Halleluja. Halleluja. Karena ingatlah ini baik-baik. Want hiervan moet u doordrongen zijn. Tidak ada orang sundal, orang cemar, atau orang serakah In geen geval een hoereerder, onreine of geldgierige. artinya penyembah berhala Dat is een afgodendienaar. yang mendapat bagian di dalam kerajaan Kristus dan Allah. Erfdeel heeft in het koninkrijk van Christus en God. Jadi saudaraku, jelas Dus, firman broers en Allah mengatakan kepada kita semua. Duidelijk zegt Gods woord voor ons allen. Hal-hal yang dikatakan orang sundal, orang cemar, orang serakah, dan penyembah berhala En mensen die worden genoemd een hoereerder, onrein of geldgierige of afgodendienaar, tidak mendapat bagian di dalam kerajaan Kristus dan Allah. hebben geen deel of geen erfdeel in het koninkrijk van Christus. Nah, saya mengajak saudara membuka dalam Galatia 5 ayat 21. En nu wil ik met u openslaan in Galaten hoofdstuk 5. Galatia 5 ayat 21. Galaten hoofdstuk 5 vers 21. Di sini juga Rasul Paulus menekankan Hier benadrukt apostel Paulus ook weer, seperti yang dia tulis kepada jemaat yang ada di Efesus. zoals hij ook heeft geschreven in de brief van Efeze. Kedengkian En dan kunnen we lezen Galaten 5 vers 21. 21. Kedengkian, kemabukan, pesta pora dan sebagainya Partijschappen, nijd, dronkenschap, brasserijen en dergelijke. terhadap semuanya itu kuperingatkan kamu Waarvoor ik u waarschuw, seperti yang telah kubuat dahulu, zoals ik u gewaarschuwd heb, bahwa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, dat wie dergelijke dingen doen of bedrijven, ia tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah. het koninkrijk Gods niet zullen beërven. Jadi saudaraku, Dus broers en zusters, Alkitab dengan jelas de mengatakan Bijbel maakt het ons duidelijk. ada orang-orang Er zullen mensen zijn yang tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah. die niet deelnemen of erfgenaam zijn in het koninkrijk van God of van Dan de hemel. apabila orang tersebut tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah, En wanneer zulke mensen dan niet aan het koninkrijk van God kunnen deelnemen, apa yang dialami oleh orang tersebut? wat zullen die mensen dan ervaren? Dan Alkitab mengatakan, De saudara, Bijbel zegt tot ons, Wahyu 21 ayat 8. daarover staat geschreven in Openbaring Wahyu 21. 21 ayat 8. Openbaring 21 vers 8. Di staat sana daar. dikatakan, Daar wordt gezegd, tetapi orang-orang penakut, maar de lafhartigen of mensen die angst hebben, orang-orang yang tidak percaya, de ongelovigen, orang-orang keji, de verfoeilijken, orang-orang pembunuh, de moordenaars, orang-orang sundal, de hoerierders, tukang-tukang sihir, de tovenaars, penyembah-penyembah de berhala, afgodendienaars dan semua manusia en pendusta alle dan semua leugenaars. pendusta, mereka mendapat bagian mereka di dalam lautan Een api. deel is in de poel die brandt van vuur en zwavel. Inilah yang disebut dengan bahasa aslinya Gehenna.
Dit is wat genoemd in de originele taal Gehenna. Gehenna artinya neraka, saudara. Gehenna betekent de hel, broers en Jadi zusters. neraka itu ada, saudara. Dus de hel bestaat. Dan neraka itu ditujukan kepada orang-orang yang sudah kita baca tadi dalam Wahyu En de 21. hel is bestemd voor al diegenen waarvan wij zojuist zoveel versen hebben gelezen. Ya, di dalam Galatia 5, In Galaten 5, Efesus 5 tadi. Efesius van hoofdstuk 5. Mereka adalah orang-orang yang tidak mendapat bagian di dalam kerajaan Dat zijn de Allah. mensen die niet kunnen deelnemen aan het koninkrijk van God. Melainkan mereka dimasukkan ke dalam Gehenna, neraka. Zij worden, zoals hier staat beschreven, gestopt of gegooid in Gehenna, de hel. Neraka itu artinya terpisah untuk selama-lamanya dari De Tuhan. hel betekent dat wij als mens voor eeuwig van God afgescheiden kunnen worden. Dan belerang, inilah kematian kedua. Di sana Er dikatakan. staat van vuur en zwavel, dit is de tweede dood. Berarti ada kematian pertama, Dat saudara. betekent, er bestaat daarvoor dus nog een eerste dood. Ya, kematian pertama itu mati di bumi. En dat is de dood wat wij ooit zullen meemaken op de aarde. Di mana semua manusia akan mengalaminya. Elke mens zal dat moeten ondergaan of meemaken. Tapi bagi mereka yang hidup di dalam Kristus, Maar voor degenen die in Christus yang leven, percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, die geloof hebben in de Heer Jezus Christus, yang ditebus dosa-dosanya oleh korban Tuhan Yesus Kristus, en waarvan hun zonden zijn betaald door het offer van Jezus Christus. mereka hanya mengalami satu kali kematian. Zij zullen alleen maar één keer de dood moeten ondergaan. Setelah itu mereka akan Jangan. mengalami kehidupan yang kekal bersama-sama dengan Tuhan di dalam kerajaannya. Zullen ze het Haleluya. eeuwige leven samen met de Heer in zijn koninkrijk ervaren. Nah, malam hari ini Halleluja. kita akan melihat, En saudaraku, op deze avond willen wij iets bekijken, broers en apa zusters. artinya mendapat bagian di dalam kerajaan Allah dan Kristus. Wat betekent dat toch een deel te nemen in het koninkrijk van God, van Christus? Apa artinya? Wat betekent dat toch? Tadi kita sudah belajar sedikit mengenai mereka yang tidak dapat bagian dalam kerajaan Kristus, We hebben kerajaan dan Allah. net iets gelezen over de mensen die niet zullen deelnemen aan het koninkrijk van Christus. Mereka van akan God. dimasukkan, dihukum bersama-sama dengan iblis Zij di zullen dalam veroordeeld neraka. worden samen met de Satan in de hel. Tetapi malam hari ini, Maar deze avond, apa kata Alkitab? wat zegt de Bijbel tot ons? Mendapat bagian dalam kerajaan Allah Dat itu. we allen zullen deelnemen in het koninkrijk of aan het koninkrijk van de hemel. Nah, mari saudara kita membuka dalam Yohanes pasal yang ketiga. Broeders en zusters, laten we eens openstaan. Johannes 3. Yohanes pasal yang ketiga, Johannes hoofdstuk 3, ayat 1 sampai ayat yang kedua. vers 1 tot en met vers 2. Di sana dikatakan Daar oleh wordt firman gezegd Tuhan, in Gods woord. adalah seorang Farisi yang bernama Nikodemus. En er was iemand uit de Fariseeën wiens naam was Nicodemus. Seorang pemimpin agama Yahudi. Een overste of een Joodse leider. Ia datang Godsdienstleider. pada waktu malam kepada Yesus Hij kwam in de nacht tot hem, tot Jezus. dan berkata, En zei tegen hem, Rabi. Rabbi. Jadi Nikodemus itu guru orang Yahudi. Dia juga rabi, tapi rabi senior, saudara. En hij zegt tegen de Heere Jezus ook Rabbi. Maar Nicodemus was een oudste van de godsdienstleiders. Hij was senior, ook Rabbi. Dan dia Nikodemus yang rabi senior itu berkata kepada Yesus juga rabi. Lihat. En hier lezen wij dan ook dat Nicodemus Rabbi tot Jezus Rabbi zei. Nah, julukan rabi itu, saudara, En dat woord Rabbi, broeders en zusters, untuk orang Yahudi adalah mereka yang sudah sekolah khusus ahli Taurat. dat wijst aan al diegenen die al geschoold zijn of geleerd zijn in het bijzonder van de wetten. Jadi orang-orang yang disebut rabi karena mereka Yes. sudah melewati
sekolah, rabi. Rabbi, hoe kun je pas noemen? Iemand, een persoon die werkelijk geleerd heeft daarvoor, gestudeerd heeft Ya, daarvoor. jadi Rabbi. tahun-tahun Tuhan Yesus, mulai pada waktu Tuhan Yesus 12 tahun sampai umur 30 tahun, saudaraku. Dus we weten het misschien vanaf dat de Heer Jezus op 12-jarige leeftijd in de tempel tot en met 30-jarige leeftijd, broeders en zusters. Memang tidak dicatat di dalam Alkitab. Er staat niet zo uitgebreid vermeld in de Bijbel. Tetapi di dalam tahun-tahun itu saya percaya Tuhan Yesus dia sekolah. Maar ik geloof dat in die jaren, in de tussentijd, dat de Heer Jezus ook naar de tempel geleerd werd. Dia onderwezen sekolah werd. sampai dia mendapat gelar rabi, saudara. Dat hij ook is onderwezen in de wetten en dat hij uiteindelijk ook de naam Rabbi heeft Ya, gekregen. jadi Tuhan Yesus nggak hanya sebagai anak tukang kayu saja dan tidak Dus berbuat de apa-apa. Heer Jezus was niet een zoon van een gewone timmerman en dat hij in zijn leven in die tijd, in die tussentijd niks heeft gedaan. Dalam tahun-tahun yang tidak dicatat dalam Alkitab, Er zijn jaren in zijn leven wat niet in de Bijbel staat geschreven. Tuhan Yesus menempuh bangku sekolah sampai dia mendapat gelar rabi. En de Heer heeft ook onderwijs gevolgd, of hij is ook geleerd daarin in de wetten, zodat hij uiteindelijk ook de naam, de titel Rabbi heeft Dari gekregen. situlah kita bisa mengetahui En van daaruit kunnen wij iets weten. mengapa Nikodemus berkata kepada Yesus, Rabi. En dan niet voor niets heeft de oude Nicodemus tot de Heer Jezus gezegd, ook Rabbi. Kami tahu bahwa engkau datang sebagai guru yang diutus Allah. Rabbi, wij weten dat gij van God gekomen zijt als leraar. Sebab tidak seorang pun yang dapat mengadakan tanda-tanda yang engkau adakan itu jika Allah tidak menyertainya. Want niemand kan die tekenen doen welke gij doet, tenzij God met hem is. Jadi selama ini Nikodemus mengamat-amati dan menyelidiki siapa ini Yesus. Dus tot nu toe, tot zover, heeft Nicodemus de Heer Jezus willen volgen wie hij als persoon is. Dia memang rabi, tetapi rabi yang tidak sama dengan rabi-rabi yang lain. Hij was inderdaad rabbi, maar hij was niet dezelfde soort rabbi als al die andere rabbies. Ya. Yesus dapat melakukan tanda-tanda ajaib. Want hier staat duidelijk vermeld dat de Heer Jezus tekenen en wonderen heeft gedaan. Yang tidak dapat dilakukan oleh ahli Taurat yang lain, saudara. Terwijl de andere rabbies of schriftgeleerden of wetsgeleerden dat niet in staat zijn te doen. Dan di sini kita lihat patut diapresiasi sikap Nikodemus yang senior itu memuji Yesus yang usianya lebih muda. En dan zien wij ook blijk van waardering vanuit Nicodemus, de oude rabbi, ten opzichte van Jezus, de jonge rabbi. Tetapi apa jawab Yesus, saudara? Maar wat was het antwoord van Jezus op zijn vraag? Respons daripada Tuhan Yesus terhadap pertanyaan Nikodemus En het antwoord, de reactie op de vraag van Nicodemus, itu sungguh-sungguh membuat Nikodemus itu terheran-heran. en dat maakte dat Nicodemus zich verwonderde daarover, zich verbaasde daarover. Kita lihat apa kata Tuhan Yesus kepada Nikodemus ayat yang ketiga, En wij saudara. willen samen verder lezen in vers 3. Wat was de woorden, of waar waren de woorden van onze Heer Jezus? Yesus menjawab katanya, Jezus antwoordde en zeide tot hem: berkata kepadamu, Voorwaar, ik zeg u, sesungguhnya tenzij jika seorang tidak dilahirkan kembali, tenzij iemand niet opnieuw of wederom geboren wordt, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah. kan hij het koninkrijk van God niet zien. Jadi dari sini kita bisa melihat, Dus saudara, van hieruit kunnen we samen gaan bekijken. Alkitab menegaskan De Bijbel benadrukt bahwa satu-satunya syarat seseorang akan mendapat bagian dalam kerajaan surga dat adalah de voorwaarde of de eis dat een mens
dat iemand deel kan nemen of mag nemen in het koninkrijk van de hemel is, orang itu harus mengalami born again, kelahiran kembali. is dat zo'n persoon, zo'n mens, wedergeboorte of opnieuw geboorte moet ervaren. Ini Alkitab yang mengajar. Dit is wat de Bijbel ons leert. Tidak ada cara lain. Daar is geen andere manier daarvoor. Bukan karena berpuasa 40 hari 40 malam. En zoals ze ook niet voor de 40 dagen vasten en dagen en nachten. Bukan juga karena dia pernah menolong orang lain. En we weten, het is ook niet omdat wij zoveel mensen hebben geholpen. Tetapi satu-satunya Maar de syarat enige voorwaarde, seseorang mendapat bagian dalam kerajaan sorga adalah de eis waar iemand dan mag deelnemen in het koninkrijk van de hemel, born again. is de wedergeboorte. Kelahiran kembali. Opnieuw geboren worden. Nah, dari dialog Yesus dengan Nikodemus ini, En saudara, vanuit de dialoog van Nicodemus met de Heer Jezus membuat pikiran Nikodemus memiliki cara pandang yang baru, perspektif yang baru. maakt dat Nicodemus een nieuw denkwijze of een nieuw zienswijze mag hebben. Dia tidak pernah belajar, tidak pernah tahu di dalam hidupnya selama dia mempelajari En hij Taurat. heeft nooit geweten, hij is nooit van bewust geweest dat tijdens het leren of onderwijs dat Nicodemus heeft gekregen in de wetten. Dia ahli Taurat, saudara. In de Indonesisch is duidelijker dat hij echt een wetsgeleerde is. Dia belajar semua hukum-hukum Taurat. En dat hij voor al die wetten, dat hij daarvoor ook gestudeerd heeft. Tetapi ketika dia berbicara dengan Tuhan Yesus, Maar op het moment dat hij sprak met de Heer Jezus. dan Tuhan Yesus berbicara mengenai born again, kelahiran En kembali. toen de Heer sprak over de wedergeboorte, Ini opnieuw sesuatu geboren, yang baru bagi Nikodemus. dan was dit iets wat nieuw Sesuatu yang is. baru. Helemaal nieuw is voor Nicodemus. Tapi ini adalah syarat mutlak. Maar dit is de eis, de voorwaarde. Ya, syarat mutlak. De eis, de voorwaarde. Kalau orang mau mendapat bagian dalam kerajaan sorga, Wanneer wij als mens deel willen nemen in het koninkrijk van de hemel, dia harus lahir kembali. dan moeten wij allen opnieuw geboren worden. Mungkin ada yang bertanya, Pak Pendeta, Misschien is er iemand onder ons die vraag heeft. saya Voorganger. sudah percaya Yesus dari kecil. Ja, maar ik geloof al in Jezus vanaf mijn kinds af aan. Saya dari Geboorte. kecil dibesarkan dari keluarga Kristen. Papa mama saya Kristen. Van kinds af aan ben ik al opgegroeid. Ben ik opgevoed in een christelijk gezin. Zo mijn vader en mijn moeder. Tapi saya belum lahir baru. Maar ik ben nog niet opnieuw geboren. Apakah saya bisa masuk sorga? Kan ik dan de hemel in? Of Apakah saya koninkrijk? bisa mendapat bagian dalam kerajaan sorga? Kan ik dan deelnemen aan het koninkrijk van God of in het koninkrijk van de hemel? Saya jawab, saudaraku, Maar ik zal u als antwoord geven, tidak bisa. dan is dat niet mogelijk. Sangat disayangkan saya menjawabnya tidak bisa. Jammer dat ik daarop de waarheid moet zeggen dat het niet kan. Karena syarat mutlaknya adalah Want de eis of voorwaarde is, kamu harus dilahirkan kembali. wij allemaal moeten opnieuw geboren worden. Nah, kata Yunani dari kelahiran kembali adalah En een Griekse taal van opnieuw geboren worden of wedergeboorte, palingesia. palingesia. Palingesia itu berasal dari dua kata. Palingesia bestaat uit twee woorden. Palin, Artinya lahir. dat betekent geboren zijn. Nah, palin artinya kembali. Oh, teruggaan. Ya, palin artinya kembali. Lalu Teruggaan. Genesia, Genesia. dari kata Genesia itu keluar kata Genesis. Genesia komt het schriftgedeelte van Genesis voor. Genesis artinya penciptaan. Genesis betekent ook de schepping. Jadi sebenarnya palingesia itu Dus eigenlijk in feite
palingesia. Artinya diciptakan kembali. Opnieuw geboren of opnieuw gemaakt zijn. Kepada rancangan semula. En dan naar het eerste plan wat er vooraf ooit was geweest. Seperti sebelum manusia jatuh di dalam dosa. En dat was zoals het was geweest voor de val van de mens in de zonde. Menjadi manusia yang sempurna seperti Yesus. En dat de mens ook volmaakt was, zoals de Heer Jezus. Itu arti daripada kelahiran kembali. En dat is de betekenis van opnieuw geboren zijn of worden. Diciptakan kembali. Opnieuw gemaakt of geschapen worden. Dikembalikan kepada rancangan Allah yang sempurna. Met andere woorden, Semula. teruggaan naar Gods eerste plan. Wat er voorheen of eerst was geweest. Seperti pada waktu manusia belum jatuh di dalam dosa. Zoals het dat ook was geweest voordat de mens in de zonde was gevallen. Yaitu menjadi manusia sempurna seperti En dat Yesus. is een volmaakte mens te zijn, zoals de Heer was. Nah, saudaraku, En daarom, broers en kita akan zusters, melihat we willen verder samen gaan bekijken. makna daripada kelahiran kembali itu apa. Wat is het nut dat we allen opnieuw geboren moeten worden? Arti daripada diciptakan kembali. En de betekenis van opnieuw gemaakt of geschapen worden. Palingesia. Palingesia. Ya. Yang pertama saudara, Als eerste, broeders en zusters, kelahiran kembali artinya perpisahan dengan yang lama. wedergeboorte betekent dat we afscheid moeten nemen of dat we los moeten komen van alles wat in het begin was geweest. Perpisahan dengan yang lama. Het oude Pisah. losgemaakt worden, afgescheiden zijn van het oude. Mari kita baca dalam 1 Korintus We 15. kunnen daarover ook lezen in 1 Korinthe 1 hoofdstuk Korintus 15 15. ayat 45 sampai 50. 1 Korinthe 15 vers 45 tot en met 50. ya. Kita lihat di sana. Laten we samen gaan onderzoeken. Seperti ada tertulis, Zoals ook geschreven staat. manusia pertama Adam menjadi makhluk yang hidup. De eerste mens, Adam, werd een levende ziel, een levend wezen. Tetapi Adam yang akhir. Maar de laatste Adam. Siapa itu Adam yang akhir? Wie is de laatste Adam? Kristus. Christus. Adam yang akhir menjadi roh yang menghidupkan. Adam, de laatste Adam, hij is een levendmakende geest. Ayat 46. Vers 46. Tetapi yang mula-mula datang bukanlah yang rohani, Maar het geestelijke komt niet eerst, tetapi yang alamiah. maar het natuurlijke. Kemudian barulah datang yang rohania. En daarna komt het geestelijke. Manusia pertama berasal dari debu tanah, bersifat jasmani. De eerste mens is uit de aarde. Dat is de aardse mens. Manusia kedua berasal dari sorga. Stoffelijk. De tweede mens is uit de hemel. Makhluk-makhluk alamiah sama dengan dia yang berasal dari debu tanah. Gelijk de stoffelijke is, zijn ook al diegenen die stoffelijk zijn. Dan makhluk-makhluk sorgawi sama dengan dia, Kristus. En zoals de hemelse is hemelse creaties als Christus. Yang berasal dari sorga. Zijn ook van de hemel. Sama seperti kita telah memakai rupa dari yang alamiah, debu itu. En gelijk wij het beeld van de stoffelijke gedragen hebben, Demikian pula kita akan memakai rupa dari yang sorgawi. zo zullen wij het beeld van de hemelse dragen. Saudara-saudara, inilah yang hendak kukatakan kepadamu. Dit spreek ik evenwel uit, broeders. Yaitu bahwa daging dan darah tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Vlees en bloed kunnen het koninkrijk van God niet beërven. Dan bahwa yang binasa tidak mendapat bagian dalam apa yang tidak binasa. En het vergankelijke beërft niet de onvergankelijkheid. Jadi jelas di sini saudaraku. En van deze vers moet het duidelijk voor ons worden. Kita melihat seberapa Wij lezen besar perbedaan antara yang lama versus yang baru. Hoe groot is dan het verschil tussen
alles wat oud is, de oude versie, en een vergelijking met de nieuwe versie. Perbedaannya adalah antara sorga dan bumi. Lihat. En als we dit goed hebben gelezen, het verschil is letterlijk tussen hemel en aarde. Sesuatu dunia yang baru. Een nieuw wereld, Ciptaan yang baru. een nieuwe schepping, Permulaan yang baru. een nieuw begin, Masyarakat yang baru. een nieuwe maatschappij, Manusia yang baru. een nieuw mens. Itulah yang disebut kelahiran kembali. En dat wordt bedoeld met opnieuw geboren zijn. Namun kita harus berpisah dengan yang lama. Maar duidelijk zegt de Bijbel tot ons, wij moeten loslaten al wat het oude is van ons leven. Sebelum yang baru itu datang, saudara. Zo voordat het nieuwe zal komen. Sebab jika kita masih mempertahankan yang lama, Want als we alles nog steeds willen vasthouden wat ons oude leven betreft, bagaimana mungkin kita akan mendapatkan yang baru, saudara? en hoe kunnen wij dan daarna iets nieuws in ons leven ontvangen of verkrijgen, broeders en zusters? Dat kan nooit. Perbedaan antara yang lama versus yang baru ini, saudaraku, En dat verschil tussen de oude versie en de nieuwe versie van ons. di sini saya melihat bahwa Alkitab tidak menekankan pada perbedaan usia, tidak. Daar wordt hier in de Bijbel niets beschreven of benadrukt over van de oude leeftijd of de jonge leeftijd. Tidak juga ditekankan oleh Alkitab tentang perbedaan antara yang tua versus yang muda, juga tidak. Er wordt hier ook niets beschreven over wat jong is, wat oud is. Nee. Dat Tetapi verschil. yang Alkitab tekankan di sini adalah soal perbedaan karakter. Maar wat de Bijbel hier benadrukt is het verschil in ons eigen karakter. Dari karakter yang lama Het oude karakter harus dipisahkan, zal losgemaakt harus van ons. ditinggalkan, Zullen wij dat moeten loslaten of verlaten. dan menerima karakter yang baru dari En Tuhan. dat we willen aannemen of accepteren het karakter van God in ons. Nah, saudara baca di dalam 1 Korintus 6 En we willen samen lezen in 1 Korintus hoofdstuk 6, ayat yang ke-9 sampai ayat yang ke-10. vers 9 tot en met vers 10. Kita lihat di sana. Daar willen wij samen gaan Apa kata onderzoeken. firman Tuhan? Wat zegt Gods woord ons nog meer? Jika seseorang mengalami perubahan karakter, mengalami karakter yang baru, 1 Korintus 6 vers 9 tot en met 10. 9 tot en met 10. En wanneer iemand dan ook een vernieuwing of verandering in het karakter doorgaat, Karakter yang lama ditinggalkan, dan zal dipisahkan. nogmaals het oude karakter losgemaakt moeten worden. Sekarang mendapatkan karakter yang baru. Maar nu willen wij samen gaan bekijken wat is dan het nieuwe Dan karakter. apa kata Alkitab? Wat zegt de Bijbel daarover? Kita baca. We willen samen gaan lezen. Atau tidak tahukah kamu Of weet gij niet bahwa orang-orang yang tidak adil tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah? Of weet u niet dat de onrechtvaardigen het koninkrijk van God niet beërven zullen? Janganlah sesat. Dwaalt niet. Orang cabul, penyembah berhala, orang berzina, banci, orang pemburit, pencuri, orang kikir, pemabuk, pemfitnah, dan penipu tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Hier wordt nog duidelijker, nog uitgebreider beschreven. Weer de hoedereerders, afgodendienaars, overspelers, schandjongens, knapenschenders, dieven, geldgierigen, dronkaards, lasteraars of oplichters zullen het koninkrijk van God niet beërven. Jadi ini semua adalah karakter yang buruk, yang lama, saudaraku. En dit spreekt eigenlijk over ons oude karakter, wat lelijk is en ook wat oud is. Yang harus dipisahkan, En van dat soort dingen moeten we ons leven yang losmaken. harus dibuang, Wat afgescheiden moet worden, weggegooid yang moet worden. harus ditinggalkan. En wat wij moeten loslaten. Sehingga kita mendapatkan karakter yang baru, karakter Kristus itu di dalam kehidupan Zodat kita. wij dan daarna pas het karakter van God, het karakter van Christus in ons kunnen aannemen
of accepteert. barulah kita disebut mengalami kelahiran kembali. En Saudara. dan pas kunnen wij genoemd worden dan ook de wedergeboorte. Arti kedua kelahiran kembali adalah Wedergeboren, wat betekent dat? Nog meer. berlalunya yang lama, datangnya yang baru. Ja, zoals we het net al gehoord hebben, al het oude is voorbij, Ja. zie het nieuwe is gekomen. Dalam 2 Korintus 5 ayat 17. Dat kunnen we lezen in 2 Korinthe 5 vers 17. 17 ya. Tadi dipisahkan, sekarang harus berlalu. Harus berlalu. En daarnet moeten wij ons losmaken. En nu Afscheid, itu moet pisah. er afscheiding Ya, zijn. sekarang berlalu yang lama, datang yang baru. Alles moeten wij verlaten Ya. en een nieuwe zal dan komen. Ya, jadi siapa yang ada di dalam Kristus? Ya, Zo is dan wij allen die in Christus zijn ia adalah ciptaan baru. en dat wij een nieuwe schepping zijn. Yang lama sudah berlalu. Zie, al het oude is voorbij Sesungguhnya yang baru sudah datang. en zie, het nieuwe is gekomen. Nah, saudara perhatikan kata yang lama sudah berlalu. En laten we letten op de woorden, al het oude is voorbij. Hal ini menunjukkan bahwa kita tidak akan mendapat yang baru jika kita tidak melepaskan yang lama, saudaraku. En wij zullen ook nooit nieuwe dingen of nieuwe zaken ontvangen of krijgen wanneer wij al de oude dingen ook niet hebben verlaten of losgelaten. Kita tidak akan dapat menjadi ciptaan yang baru We kunnen onmogelijk een nieuwe schepping worden of zijn. kecuali yang lama tidak lagi diam bercokol di dalam diri kita. Tenzij al het oude of de oude schepping niet meer in ons is. Dan hal itu ditekankan oleh Tuhan Yesus En die dingen benadrukt de Heer Jezus ook. sebagai ilustrasi, saudaraku. Als een illustratie. Dalam Lukas 5 ayat 39 di sana Dan dikatakan. kunnen we ook daarover iets lezen in Lukas 5 ayat 39. Lucas 5 vers 39. Nah, di sana kita lihat, We saudara. willen samen nog meer onderzoeken. Dan tidak seorang pun yang telah minum anggur tua. Lihat. En dan lezen we, en niemand die oude gedronken heeft, Ingin minum anggur yang baru. wil jonge wijn drinken. Sebab ia akan berkata, Want hij zal zeggen, oh anggur tua itu lebih baik. oh, de oude is beter of voortreffelijk. Nah, anggur tua itu lebih baik artinya seringkali banyak orang Kristen merasa lebih fine-fine saja dengan cara hidup dan cara berpikir yang lama. En zo de oude, vaak wij ook als christenen, wij denken bij onszelf dat alles fijn aan toe gaat. Zoals het op die manier ooit is geweest, zo zal het ook moeten blijven en zijn de oude manier. Kita sudah ikut Yesus, Ja, inderdaad, wij volgen allemaal Jezus. tapi cara hidup kita, Maar onze levensstijl, cara berpikir kita, of onze gedachten van, manier van denken, itu masih cara berpikir waktu seperti kita belum di dalam Yesus. er zijn vaak de dingen waar wij nog mee zitten. En er zijn nog precies dezelfde gedachten van voorheen, voordat wij de Heer Jezus nog niet kenden. Dan kita rasa fine-fine saja. En wij vonden het allemaal oké, wij vonden het allemaal wel fijn. Itulah sebabnya Tuhan Yesus berkata, Daarom de Heer sprak, anggur yang tua itu baik. de oude is voortreffelijk. Ya, itulah sebabnya saudaraku, En daarom broeders en zusters, ketika kita tidak membuang itu semua, cara hidup kita yang lama, cara berpikir kita yang als wij dat lama, allemaal niet willen weggooien, of eigenlijk loslaten, onze manier van leven, of onze manier van denken, kita masih minum anggur yang tua itu, en dat we nog steeds maar de oude wijn willen drinken, of daaraan drinken, maka kehidupan kita tidak dapat memberikan kesaksian yang baik kepada orang lain. zo zal ook ons leven geen goede getuigenis afgeven of doorgeven aan andere mensen. Tidak bisa jadi berkat. Zo zal ook ons leven niet tot zegen kunnen zijn
voor de andere mensen. Bahkan jadi batu sandungan, saudaraku. En het kan zelfs zo worden of zijn dat we als een steen van aanstoot, tot aanstoot worden gezien voor anderen. Mengapa, saudara? Waarom, broeders Karena en zusters? kita tidak melihat hal yang berharga, yaitu kehidupan yang baru, kelahiran kembali di dalam diri kita. Omdat wij ook niet iets als waardevol zien. Iets wat belangrijk is in ons eigen leven. Nieuwe wijn in ons leven. Kita masih hidup di dalam anggur yang lama, En anggur we tua leven itu. zoals de oude wijn. Allemaal oud. Sedangkan Tuhan sudah memberikan anggur yang baru kepada kita. Terwijl de Heer ons juist nieuwe, jonge wijn wil geven. Cara hidup kita yang baru di dalam Tuhan. Een nieuwe levensstijl in de Heer. Cara berpikir kita di dalam Tuhan. Maar ook onze levensgedachten in de Heer. Tapi kita tolak itu semua, kita Maar tidak we hebben het mau. alles verworpen. Wij willen niet aan beginnen. Kita mau tetap cara hidup lama kita. We willen steeds maar blijven vasthouden. Onze levensstijl, onze manier, oude manier van leven. Kita tidak akan bisa jadi berkat. Kita tidak akan Dan bisa jadi zullen wij saksi. onmogelijk tot zegen zijn voor anderen. Bahkan- Of tot getuigenis. Bahkan kita akan jadi batu sandungan, saudara. En dan kan het zo zelfs voor ver gaan dat wij tot aanstoot worden voor anderen om ons heen. Tetapi sebaliknya, Maar het kan ook omgekeerd jika zijn. hidup kekristenan kita Als ons christelijk leven mengalami kelahiran kembali, een nieuwe geboorte of wedergeboorte ervaren. diubah cara berpikir. Verandert in ons denken. Ya, firman Allah berkata, Gods woord zegt dit ook. pembaharuan pikiran. Vernieuwing van ons denken. Pembaharuan pikiran. Vernieuwing. Maka kita akan mengalami sesuatu yang baru dari Dan zullen wij ook daarna steeds nieuwe dingen ervaren van de Heer. dalam 1 Korintus 6 ayat 19 sampai ayat yang ke-20 di sana Daar wordt dikatakan. ook geschreven in 1 Korinthe 6 vers 19 tot en met 20. 19 tot en met 20. Di sana dikatakan, Daar wordt beschreven. atau tidak tahukah kamu Of weet u niet bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam di dalam dat uw kamu. lichaam een tempel is van de Heilige Geest Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah. die in u woont, die u van God ontvangen hebt. Dan bahwa kamu bukan milik kamu En sendiri. dat u niet meer van uzelf bent. Sebab kamu Want- telah dibeli. U bent gekocht. Dan harganya telah lunas dibayar. U bent gekocht en volledig betaald. Karena itu, Daarom muliakanlah Allah dengan tubuhmu. verheerlijk dan God met uw lichaam. Orang yang sudah mengalami kelahiran baru, En mensen die werkelijk de wedergeboorte hebben ervaren, melalui hidupnya, ondergaan of ervaren in hun eigen leven, selalu memuliakan Tuhan. dan zullen we ook steeds verlangen hebben om God te verheerlijken. Orang yang sudah mengalami kelahiran baru, Mensen die wedergeboorte hebben meegemaakt melalui hidupnya, in hun leven, dia akan jadi berkat di mana saja dan dia hebben pergi ze dan ook berkat. een verlangen om tot zegen te zijn waar zij ook komen. Orang yang mengalami kelahiran baru, Mensen die wedergeboorte hebben meegemaakt, dia akan mengalami banyak pengalaman-pengalaman rohani bersama dengan zullen ook vele geestelijke ervaringen met God hebben of krijgen. dan perjalanan hidupnya dikaruniakan hidup yang berkemenangan, saudara. En dat in ons leven wij ook de leven van overwinning ervaren. Itulah sebabnya kelahiran kembali atau lahir Daarom baru itu de adalah wedergeboorte of opnieuw geboren zijn. yang lama sudah berlalu. Betekent al het oude is voorbij gegaan. Sesungguhnya yang baru Zie, het nieuwe sudah tiba. is Haleluya. gekomen. Halleluja. Dan yang terakhir, saudaraku, Een laatste punt, broers en zusters. arti daripada kelahiran kembali adalah De betekenis van opnieuw geboren zijn. suatu proses yang terus-menerus dialami. Er is een proces dat steeds voortdurend, constant wij ondergaan. Ini juga penting. Dit is ook belangrijk. Kelahiran kembali adalah suatu proses terus-menerus dialami, saudara. Wedergeboorte is een proces dat steeds constant
steeds daar is. Roma 12 ayat 2 di sana dikatakan. Er staat iets geschreven, Romeinen hoofdstuk 12 vers 2. Roma 12 ayat 2. Romeinen 12 vers 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, Er wordt niet gelijkvormig aan deze wereld, tapi berubahlah oleh pembaharuan budi, maar wordt gevormd door de vernieuwing van uw denken. sehingga kamu dapat membedakan Dat u mag erkennen, manakah kehendak Allah, een verschil kan zien of maken wat de wil van God is. apa yang baik, Het goede, yang berkenan kepada Allah, welgevallige dan yang sempurna. en volkomen volmaakte. Saudaraku, perhatikan kata Broeders en zusters, berubahlah. wordt vernieuwd in uw denken. Kata berubahlah di sini menggunakan pengertian present tense. En wordt Waktu sekarang. hervormd of wordt veranderd in uw denken. Dat spreekt steeds over de tegenwoordige tijd. Wat nu Artinya is. saudaraku bahwa proses perubahan itu merupakan suatu proses yang berkelanjutan. Als we spreken over proces, hervorming of vernieuwing. Dat betekent, het is een proces dat steeds verder en verder en verder steeds doorgaat. Tidak berhenti hanya satu kali. Het gaat niet alleen voor één keer. Tidak berhenti hanya satu hari. Het stopt ook niet bij alleen maar één dag. Tetapi berkelanjutan. Maar het gaat steeds verder en verder. Nah, saudara, Constant. ditegaskan lagi oleh Rasul Paulus dalam 2 Korintus 4 ayat 16. En zo staat er ook beschreven door apostel Paulus in 2 Korintiërs. 4 vers 16. 2 Korintiërs 4 vers Di 16. sana kita lihat saudara. Daar willen we samen verder lezen. Sebab itu kami tidak tawar hati. Daarom verliezen wij de moed niet. Meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot. Maar al vervalt ook onze uiterlijke mens. Artinya bahwa Dat betekent- hidup manusia semakin hari semakin tua Het saudara. leven van elke mens zal hoe langer hoe ouder worden. Itu manusia jasmani. Wij worden ouder, dat Tetapi- is lichamelijke mens. Manusia rohani, manusia batinia. Maar nochtans wordt de innerlijke mens, Sekalipun dia semakin tua. de geestelijke mens, Tapi al manusia rohani worden wij steeds van dag tot dag ouder, dikatakan dibaharui. Lihat. maar er staat hier wel, de innerlijke of de geestelijke mens wordt van dag tot dag vernieuwd. Dari hari ke sehari En saudara. er staat letterlijk van dag tot dag. Jadi proses kelahiran kembali ini berbicara proses dibaharui setiap hari Dus saudaraku. het proces van wedergeboorte is een proces dat nooit zal stoppen, zoals hier staat. Want het zal zijn van dag tot dag, zolang wij leven. Proses terus menerus berkelanjutan. En het zal steeds verder gaan van dag naar dag, van dag tot dag. En steeds verder. Ya, jadi dalam perjalanan kehidupan kerohanian kita saudaraku. Dus we hebben over ons geestelijke mens, de weg van geestelijke of innerlijke mens binnenin ons. Setiap kita, Voor en setiap ieder. kita, Voor en ieder. baik saudara maupun saya, Het geldt net zo goed voor u, maar ook voor mij. harus mengalami proses pembentukan Tuhan. Wij allen moeten ondergaan een proces van vorming van God. Untuk kita menjadi serupa dengan Yesus. En dat wij gelijkvormig mogen worden aan Jezus. Dan itu tidak terjadi satu kali. En dat gebeurt niet voor één keer. Itu sebabnya Daarom, kalau ada orang bertanya, als iemand de vraag stelt, kapan kamu lahir baru? Nggak ada yang tahu, saudara. Nggak bisa, kita nggak bisa kasih jawaban kapan kita lahir baru. Nggak wanneer bisa. ben je opnieuw geboren? Wanneer Dat is is er waar. een wedergeboorte voor jou? Dan kunnen Dat wij is niet precies een tijdstip zeggen. Ya. Kalau orang bertanya kapan kamu dibaptis, nah itu ada, kita ada dapat sertifikat, ada tanggalnya di situ. En wanneer spreken, wanneer ben je gedoopt? Dan kunnen we wel zeggen op die dag en op certificaat staat het ook vermeld. Tetapi kapan kamu lahir baru, kita nggak bisa jawab karena kelahiran baru itu proses setiap hari. Maar wanneer u vraagt wanneer ben je wederom geboren, dan kun je nooit op een dag vaststellen of zeggen, want het is een dagelijks proces. De Bijbel zegt van dag tot dag. Setiap hari hidup kita diperbaharui. Van dag tot dag vernieuwd worden door God. Sampai klimaksnya kita sempurna sama seperti Yesus. Zodat de climax zal komen van
dat we gelijkvormig mogen worden aan Jezus. Nah, dari sinilah kita bisa mengerti En van hieruit kunnen wij het beter begrijpen. bahwa proses pembelajaran rohani itu tidak boleh berhenti. Dat het proces van geestelijke les of geestelijke Tidak bisa vorming berhenti, saudaraku. zal niet stoppen op een Tidak bisa dag, berhenti. zal niet stoppen op de aarde. Dan pengiringan kita kepada Tuhan tidak boleh berhenti. Want ook hetzelfde met het volgen van Tidak de boleh Heer, berhenti, dat saudaraku. zal niet moeten stoppen hier op aarde. Ya, sebab kalau proses pembelajaran rohani berhenti, berarti kita nggak akan bisa sama seperti Kristus. Want het proces van vorming in ons geestelijk leven zal ergens op een dag wat stoppen. Dan zullen wij nooit gelijkvormig worden aan Christus van het leven hier op aarde. Kalau kita mengiring Tuhan berhenti, En als wij van hier leven op aarde al stoppen, de kita Heer nggak te bisa, volgen, saudaraku, menjadi sempurna seperti Yesus. stoppen hier op aarde om Jezus te volgen, dan zullen we ook onmogelijk vervolmaakt worden en tot de volmaaktheid komen zoals Jezus was geweest. Tapi puji Tuhan, Maar prijs de Heer. kalau kita ada sampai saat ini, Wij leven nog tot op dit moment. saudara dan saya masih terus mau belajar dari En Tuhan. dat we gewillig willen zijn om iets nieuws willen te leren van God. Hidup ini dibentuk oleh Tuhan. Dan zal ons leven ook steeds gevormd worden door Gods hand. Diproses oleh Tuhan. En dat Hij ons in een proces zet. Dan kita setiap hari mengalami kelahiran kembali. En elke dag moeten wij ondergaan wedergeboorte. Ja. Halleluja. Dan pada klimaksnya kita akan sama seperti En er Yesus. zal een climax Halleluja. komen dat we gelijkvormig mogen worden aan Jezus. Halleluja. Satu hal yang saya mau tekankan sekali Eén lagi ding kepada wil ik saudara semua. Nogmaals benadrukken. Dan ini tidak boleh kita lupakan. Dat moeten wij ook niet vergeten. Yesus yang berkata, Jezus heeft zelf gezegd, sesungguhnya zie, jika seorang tidak dilahirkan kembali, als iemand niet opnieuw geboren wilt worden, ia tidak dapat melihat, jangan pun masuk. Melihat aja nggak bisa, saudara. en dan lezen we ook de voorheen eerst van niet alleen maar binnenkomen, maar zelfs ook zien. Het koninkrijk van God gaat niet, broers en Tidak zusters. bisa melihat. Wij kunnen niet zien van het koninkrijk van God. Dan tidak ada pilihan lain dalam En kehidupan. er is geen andere keuze voor ons over. Kalau kita mau mendapat bagian dalam kerajaan sorga. Als wij willen deelnemen in het koninkrijk van God. Kalau kita mau masuk ke dalam kerajaan Als sorga. wij binnen willen komen in het koninkrijk van God. Yesus berkata, Jezus heeft daarover gezegd. kamu harus lahir baru. Je zult opnieuw geboren worden. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Saya Heer. tidak panjangkan firman Ik Allah. zal niet langer maken Gods woord. Biar firman Allah boleh menjadi berkat buat kita En semua. laat Gods woord tot zegen zijn voor ons. Mari saudara kita berdoa. Kom, laten we samen bidden. Bapa terima kasih. Vader, wij danken u. Hamba-Mu sudah menyampaikan kebenaran Uw firman. dienaar heeft de waarheid van uw woord doorgegeven. Bagaimana kami dapat mendapat bagian dalam kerajaan En dat we sorga. allen willen deelnemen in het koninkrijk van de hemel. Engkau sendiri yang berkata, U zelf hebt gezegd oh kami harus mengalami kelahiran. dat we opnieuw geboren moeten worden. Kelahiran kembali. Wedergeboorte. Diubah oleh Tuhan. Veranderd te worden door u. Dibentuk oleh Tuhan. Gevormd te worden door u. Haleluya. Halleluja. Untuk menjadi seperti Yesus. Om gelijkvormig te worden aan Jezus. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer. Materaikan firman-Mu Verzegel uw woord di dalam hati-hati. in onze harten. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de hemelse Cinta Vader kasih daripada Tuhan Yesus en Kristus. die liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Roh Kudus. En gemeenschap door zijn Heilige Geest. Menyertai hidup saudara dan Die saya. is met u en met mij leven. Mulai malam hari ini. Vanaf vandaag, Besok. deze avond Bahkan sampai Maranatha. en morgen tot Tuhan Maranatha. Yesus datang De kembali. Heer Jezus. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami sudah Christus. berdoa sambil En we mengucap syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. Tuhan Yesus memberkati saudara De semua. Heer Jezus zegen u
allen. Bawalah kasih semakin